Proclaim Cracker en natuurlijk I'm gonna be van de Proclaimers 500 miles. En dan net wat meer tempo en net wat meer zweet. Nou, deze en nog veel meer bewegelijke liedjes die vind je dus op mijn Spotify-lijst Martine Creatine. En laten we dan straks die 500 miles inwisselen voor 42,2 kilometer in Rotterdam. Ga bellen met Marnix, want hij vertelde vorige week in deze show dat hij vorig jaar niet finishte. Had te maken met hartproblemen. En de vraag is dan, is het hem vandaag gelukt?